Lieve broer, wist jij dat 10% van de Nederlanders aan psychische klachten leidt? Je bent dus niet alleen. Door het maken van mijn voorstelling Hou Me Los over de invloed die jouw ziekte op mij heeft gehad, ben ik erachter gekomen dat het veel meer met me heeft gedaan dan ik doorhad. Grijs, de knuffels en de zoenen. Grijs, ik ben er wel, maar doe niet mee. Ik wil niet dat mijn kind dit heeft. Nee. Je wilt je baby zo graag een onbezorgd leven gunnen en de fijne wensen hebben. Wat is er misgegaan en ja, wat heb ik niet gedaan? Dat zorgeloze, dat is er niet. Ik zou die stemmen voor hem wel weg willen nemen, ja. Maar dat kan ik niet. Nee. Mijn moeder is gestopt met werken. Ja, moest inderdaad altijd telefonisch bereikbaar zijn voor het geval dat. Juist voor zo'n kwetsbaar kind wil je er toch altijd zijn, al staat hij midden in de nacht voor de deur. Ik denk dat mijn ziekte haar leven heeft gekost. Een deel van haar leven. Lieve broer, wist jij dat familieleden van mensen met psychische aandoeningen vaak zelf ook psychische klachten krijgen? Degene die niet in staat zijn om te gaan met de flow, wie is nou gek en wie mag wie als gek benoemen? Waarom is dit normaal? Waarom is dit leuk? Waarom doen mensen dit op hun vrije zaterdag? Ik snap dat niet hoor, ik ben toch niet gek? Lieve broer, jij verwijt me dat ik met Hou Me Los de vuile was buiten hang. Maar mijn verhaal moet eruit. En theater is mijn taal, mijn levenslijn. Met name dat stukje met die handschoenen. We doen wat we kunnen, mevrouw, maar schizofrenie is ongeneeslijk. Oh! Je hoopt dat dat dus niet meer op deze manier moet doen. Dus eigenlijk ook wel, het was grappig, maar aan de andere kant ook weer niet. Dit is het! Pappen en nat houden, zolang als hij maar niemand tot last is, hè? Levenslang rouw ik van jou. Soms is het net of ik je niet meer ken. Hij is niet dood, hij of zij is niet dood, dus je kunt niet afsluiten en gaan rouwen. Het blijft. En toch is er voortdurend rouw. En ja, dat is bijna niet uit te leggen. Lieve broer, ik hoop dat ik het aan kan als jij me echt nodig hebt. Nee, ik heb heel lang het gevoel gehad dat ik niet genoeg deed. Dat ik toch het gevoel had dat ik hem misschien moest gaan redden of zo. Sorry dat ik zonder jou. Want ik weet dat hij te moeilijk mee heeft dat ik dit doe. En daar hebben we ook echt wel pittige gesprekken over gehad. Maar desalniettemin voel ik gewoon nog steeds dat we wel van elkaar houden. Ja. En dat vind ik wel heel bijzonder. Hou me los.